Een vrouw is donderdagmorgen zwaar gewond geraakt toen ze met haar brommer werd geschept door een vrachtwagen. Dat gebeurde op het kruispunt van de Groene Straat met de Dobbelmanweg in Nijmegen. De vrouw reed met haar brommer op de Groene Straat in de richting van de Sint-Anna-straat toen de vrachtwagenchauffeur met zijn voertuig rechtsaf de Dobbelmanweg insloeg. Daarbij zag hij de vrouw over het hoofd. Het slachtoffer is overgebracht naar het Radboud UMC. De brommer werd tientallen meters meegesleept door de vrachtwagen. Het is onduidelijk of ook de vrouw onder de vrachtwagen terecht is gekomen.